Anders ga ik het voor de eigen doen. Dames en heren, jongens en meisjes, hooggeëerd publiek, mijn naam is Jacques Bange en dit is natuurlijk Jacques Bange, muziekboutique voor jong en oud, voor iedereen chic. En waarom chic is, dames en heren, is de jonge mens met mij aan de bar niemand minder als Patrick Pash. Patrick, jongen, lang niet gezien. Ja, klopt. Wie is er met? Ja, heel erg goed. Zeg, wat had ik hier? Was ingebroken, hè? Ja, dat klopt inderdaad. Dan zien we aan de lucht. Ja, dames en heren, ja, ik moest gaan de auto pakken en ik ben mijn autosleutel bijna vergeten. En om op die te komen natuurlijk bij Jackie, heb ik mijn eigen route moeten ingooien. Maar... Nou, we spreken gewoon natuurlijk, hè, de eigen route invegen. En nu weten we natuurlijk hoe het vandaan komt. Patrick, jong, ik heb vandaag 2 nummertjes binnengekregen. En dan ben ik ook wel benieuwd, nou, want een van die nummertjes vind ik pikant. Ja, dat is een beetje pikant, joh. En een nummer, dat heet, dames en heren, Casa Nova. En nu wil ik weten, Casa Nova, is dat het keukje Casa Nova? Of gaat dat over, zeg maar, die nevencarrière als Casa Nova op de buurt? Ja, dat is eigenlijk een liedje het Casanova, maar ik zing dat ik nooit in de Casanova wil werken en nooit wil zingen. Dus... En ik ben ook in de Casanova. Ja, goed. Dus we zijn eigenlijk gewoon een jong, vriendin, ja. kinderen. Nee, nog niet. Oh zo, ik dan beginnen, ik was alleen maar nog hobby's? Ja, ik heb nog voetballen nodig. Jackie, nog 1 minuut en een half. Jackie jong, bij de volgende opname van de Amsterdam, die crazy van de vrouw. Het nummertje wat ze willen eens doen daar, dat is? De Kwekwals. De Kwekwals. Kun je nou even vertellen? Ja, dat heb ik 2 jaar geleden heb ik er eigenlijk opgenomen en daar heb ik geine hits natuurlijk zo'n idee, mijn favoriet heb ik niet met gehad, maar wel lokaal bij je optreden is dat wel heel erg goed aangeslagen en ja, dus dat is het dadelijk weer. Ja, niet dan niks anders dan lokaal optreden. Dus dan wil je me betalen voor je optreden in de maand. Ik zou zeggen, joh, pak ik een micro, ga ik staan, gewoon met doen aan de Kwekwals, dan nog een stukje met aan de Kwekwals, maar dan incognito, dat is voor Italiaans, moet doen dingen. En ben ik een achterjong, Patrick Pash, hij is zijn eigen route ingegooid. Hij is geen Casanova in de slechte betekenis van het woord, maar het is eigenlijk gewoon een hele goede jong. Hij is er, dames en heren, Patrick Pash met de Kwekwals. Het is niet zo lang geleden op de dansvloer met z'n tweeën. Mijn gedachten komen terug. Ik wil die avond weer terug. Want toen ging het los en ik word te klas. En ik dacht toen, hey buddy buddy ho, buddy buddy hey buddy buddy ho. Die avond wil ik terug. Eind weer die, alles draait hier immer sneller. Onder stress, wat een droom in wereld rijden dich. Heel de dansvloer op en neer, en vervolgens nog een keer. Heel mijn wereld draaide rond en dich kuste smecht toen spontaan op mijn mond. En toen ging het los en ik word klas. En ik dacht toen, hey buddy buddy ho, buddy buddy hey buddy buddy ho. Die avond wil ik terug. En dan gewoon vooral met die hankjes in de lucht. Van links naar
quack, quack. Quack, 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 quack. Quack, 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 quack. Quack, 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 quack. Links, rechts, links, rechts, links, rechts, links. En ik dacht toen, hey buddy, buddy, ho, buddy, buddy, hey buddy, buddy, ho. Den avond wil ik terug. Het is niet zo lang geleden. Op de dansvloer met z'n twee. Mijn gedachten gaan weer terug. Ik wil den avond weer terug. Want toen ging het los. En ik word een klas. En ik dacht toen, hey buddy, buddy, ho, buddy, buddy, hey buddy, buddy, ho. Den avond wil ik terug. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Alles draait hier immer schneller. Onder stress, onder stress, onder stress. Wat een vrouw bist ich, mijn Welt dreht um dich. Links, rechts, links, rechts, links. En ik dacht toen, hey buddy, buddy, ho, buddy, buddy, hey buddy, buddy, ho. Den avond wil ik terug. Jackie, we kunnen beginnen! Jackie, we kunnen beginnen! Hans, fijn Hans. Volgens mij heb ik het gehuurd op de zolder Hans. Kind even gaan kijken. Dames en heren, een hele goede dag. Mijn naam is Jackie Bagge. En dit is natuurlijk weer een fijne aflevering van Jackie's Muziekboutique. Voor jong en oud, voor iedereen chic. En wat ook chic is, dames en heren, ik heb het al een paar keer gezegd vandaag, is een artiest die bij mij en die bij die aan de bar zit. Arno, jong, mag ik Arno zeggen? Zeker, zeker. Of liever dat ik zeg, Arno Hamelings. Arno mag ook. Hadden het juist even over de carrière, privé, zakelijk en de showbusiness en de mentor Gino Fey, die druk zit te gebeuren in de coulissen. Maar ze niet beantwoorden, maar dat maakt niet zo, dat kunnen we toch niks doen. Los daarvan, vertel de leuns over Arno Hamelings, de mens, de artiest. De mens, ik ben dagelijks leven buschauffeur, zingende buschauffeur, ben ik gewoon eens genoemd. Getrouwd 2 kinderen. En mijn hobby's gaat Formule 1 en autorennen, motorrennen, daar hou ik heel erg van. En zingen. Is ze dan Formule 1 zelf? Ja, kijken, Lies, als Felix dan. Ik zag hem al gewoon met de bus. Soms, als er geen lui in zitten. Maar heb je niet dat nummertje van vroeger, van Johnny Blanco? Nee. De buschauffeur? Ja, dat ken ik. Ja, dat ken ik. Vind ik een fijn nummer. Ja, dat is ook een heel leuk nummer. Ja. Is misschien het, ja, dat was allemaal, dames en heren, sorry jong. CD had ze al uitgebracht, wat je ook kunnen wil zeggen. CD, ja, daar heb ik inderdaad in december heb ik die uitgebracht. En daarna is al een vaste avondsnummer nog gekomen. Dat is eigenlijk hier recent toch? Vorig jaar in december pas en nu alweer een ja. Dat is best recent, maar dit is speciaal een nummertje wat ze dadelijk ook eens doen voor de vastenavond. Ja, vastenavond vind ik een van de schoonste seizoenen wat er zien. Snap ik. Dan vind ik het leukste voor te doen. Ook even de meest ontspannende en de meest ontspannende. Heel ontspannen, ja, absoluut. Ja. We zijn met nog nieuwe nummers bezig, dus die kunnen ook nog goed komen. En aankomend jaar gaan we nog een CD presenteren. Dus ja, weer een ganse voeleng. Ja, een nummertje of 8. En wat voor een soort nummers komen er op te staan? Ik zie dat Gino staat te zwijgen, niks zeggen. Ja, dat klopt, ik mag niks zeggen. Het gaat anders dan anders.
Maar mijn job natuurlijk is interviewen weer een stukje luisteren. Dus rol ik je weer even terug naar de vasteland. Nog 1 minuut! Shanti, nog 1 minuut! En al! Snap ze ook, hè? Waarom ik probeer om die agenda van mij zo vol mogelijk te krijgen. Veel geen weg te zien. Die hebben me toch de hele dag in de gaten via Skype. Zit zelfs Skype op met een helm gemonteerd, zodat ze alles kunnen zien. Ja, mijn zouden niet proberen. Maar goed, ik ga zelf een nummerke doen. Ga met de Barcelona, die gaat zo flinke dingen aan met de Barcelona. Barcelona gaat beginnen. En ja, daar gaan we tegenaan. Volle bak. Ik heb het niet over de agenda, want ik zie in Gino alweer... Nee, je hebt niks te doen, maar koffie in, koffie uit, hè. Zo gisteren alleen of met de familie of met de vriend, met de kinderen. Maar niet zoek met wie, met iedereen. Ik ga van iedereen. Schoenen afschieten. Jong, pak ik in de micro. Ronnie. En ik heet Anno Hamelier. Dames en heren, jongens en meisjes. De zingende en Formule 1 race en de buschauffeur. Ja zeker, kom niet op in de baasvloer, want dan hebben we weer een probleem, hè. Ja, dan schiet de bom maar door naar binnen. Allee dan. Wij zijn met z'n nieuwe single. Vastelavond gaat beginnen. Vastelavond gaat beginnen, op de straat de boete binnen. Gesminkte pakjes zien weer klaar. Met die dag, gekke maskers komst tegen. Geen mens is nu verlegen, zij gaan de gang er tegenaan. Of naar de meer, kleine stalen aan de wieg. Pakken veren aan een hand in een realoet. Hermeniekes en fanfares, ja die spelen door de straten. En iedereen die rammelt met een blos aan op een toet. Met die brun, koffie in en dan naar boete. De hups nu doorsrups door de route. Een beetje beer, dat smaakt wel weer. Goed en klein, lukt te zingen en te dansen. De ene springt, een andere chansen. Veeg nu samen op en neer. Van de Friet of naar de meer, het kleine stalen aan de wieg. Pakken veren aan een hand en een realoet. Hermeniekes en fanfares, ja die spelen door de straten. En iedereen die rammelt met en blas aan op een toet. Van de Friet of naar de meer, het kleine stalen aan de wieg. Pakken veren aan een hand en een realoet. Hermeniekes en fanfares, ja die spelen door de straten. En iedereen die rammelt met en blas aan op een toet. La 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 la. La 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 la. Van de Friet of naar de meer, het ene staat en dan naar Wiekto. Pakken veren aan een hand en een realoet. Hermeniekes en fanfares, ja die spelen door de straten. En iedereen die rammelt met en blas aan op een toet. Van de Friet of naar de meer, het ene staat en dan naar Wiekto. Pakken veren aan een hand en een realoet. Hermeniekes en fanfares, ja die spelen door de straten. En iedereen die rammelt met en blas aan op een toet. En iedereen die rammelt met en blas aan op een toet. Nou, opgeschreven.